nog goeie. Welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Mijn Joris Haatgast, Griet Wiersma, gaat alles te krijgen met dit album. Maar Griet, heb ik nou een afsluiter? Dat moet Ricky vandaan wijzen. Noorden wie live. Noorden wie live. Noorden wie live. Bij Willem de Vries. If only this old world could be at peace. If only we could make the fighting cease. Together we can make some dreams come true. If only, oh, if only. If we could see our children running free. Happy that's the way it's meant to be. If we could make this happen, don't you see? This would be a better world for you and me. If only we could all join hands and sing. Somehow there's gotta be a better way. Fighting never did prove anything, except for all the heartache that it brings. If only we could fill this world with love. We pray each night for help from God above, to guide our hearts, to help our children grow. If only, oh, if only. If only we could all join hands and sing. Somehow there's gotta be a better way. Fighting never did prove anything, except for all the heartache that it brings. If only this old world could be at peace. If only we could make the fighting cease. Together we can make some dreams come true. If only, oh, if only. If only, oh, if only. If only. Ja, Griet Wiersma. Even op een oren wijzen, zodat we meestal van gewend binnen. If Only komt van dit album. Oors als oors. Album is intussen al een t-shirt. Maar ik hier met Griet nog altijd de afspraak. Kom nou eens del. Let ik die muzikaal oren kant eens een keer van die Shin in de studio. Daardoor is mij special guest. Som het maar even op zijn goed Fries te zitten. Pieter Wilkes, Jaap Lauwers komt je nog. En wie heb ik nog een mooie afsluiter dus met Ricky van Dalen. Want die zal wel optreden. En dan zal Anneke daarbij. En Anneke die zal bij mij Griet. Nou, het wordt heel gezellig in ieder geval het komen horen. Griet, mooi dat is de best. Dankjewel. Dank je wel. Prachtig mooi live nummer was het Suverkrijk die in Hast. Ja. Ja, oors is oors. Ja, oors is oors. Wie dat voor de instek van deze plaats is me? Ja. Zo, dat is, ik doe al heel lang country. En dat ik dan hier de feestjoen doe, dan doe ik mijn Friestalige vestjes, de oude, de nieuwe vestjes. En dan sluit ik vaak aan met country. En dan de mensen voetjes van de vloer. En dan zeggen ze, wat is dit leuk? Haast dit ik op cd? Nee, ga ik net op cd. Ik wie doe aan de mijn nieuwe cd, met die Friese vestjes. Ik denk, om mijn kwaad te zeggen, lul dat ding maar vol. Ja. En de tijd is er en die nummers ben er. Dus de country nummers die het meestal van mij wen binnen, die ga ik erop zetten. Dus hij is eigenlijk vol lult, zeg maar. 21. Ja. Wat een aantal. Ja, en dat is dus die Friese vestjes, de bekende country vestjes die het meestal van mij kennen. En de duetten met vrienden, collega's, Anneke Dauma, Jaap Lauwers, Pieter Wilkes en het Westlands Mannenkoor. Ja, het zei ik goed, leuk al.
Heel belangrijk voor dit album is Nico Oudhuizen, de drummer van de kast, maar ook producer. Daar had je het ook voor het grootste deel mee opname. Ja. Burkert hij heel oors was het wend wiest? Het moet altijd wennen, Willem. Het is, ik ga jaren bij Frans van der Borg in de studio geweest. En wie Fredje van Vught, wie mijn producer. Nou, we konden mij mijn collega's schreeuwen. En dit moet natuurlijk even wennen. De vorige cd, Lid mij van jongen, had ik bij Nico Dien. En in Geerwerking, zei ze dan in Goord Frisk, mijn Sip van de Ploeg. En daar hebben we misschien al een prachtig geheel van maken. En ja, dan gaan wij eerst weg met naar noemen zo nog. Nou, het had me de sabest volding en ik denk dat we weer. Dus dan best al thuis. He, dan viel me helemaal thuis daar. Helemaal gezellig, we kennen elkaar en hoe kist die zelf wijzen, dat is heel belangrijk. 21 noemers, dat ben er nogal wat, hier wil ik even constateerd. Weer toch nog moeilijk kiezen. Maar ik kan me voorstellen dat je nog volle meer favoriete noemers had. Ja, jong. En ja, welke komen er wel en welke komen er net op? Nou, dat zal ik je vertellen. Want als een country-serie begint, daar is geen ophouden aan. En ja, mijn Friese vestjes ook. Dus op een gegeven moment zei ja, nou is gebeurd. Zoveel van Friese, zoveel van dat. En ik wil echt graag die duetten die me heel dierbaar zijn, mijn vrienden en collega's, die wil ik echt een plakje aan. Dus die ga ik een plakje krijgen. Dus ik ben blij dat alles er krijg mooi op past. Hoe duetten sprutsen. De eerste staat al clear. Pieter Wilkes, waar ken hem net natuurlijk. Together met Griet door staan die kant op. Ja. Welk nummer doe je maar als eerste? Op Dokkum met Taraska. Hoe je dat ontstien? Dat is een veske van mij. En dat is begonnen in het Fries Jongensgala. Pieter en ik together dingen en die. En wat is het nog geschikt voor u together? Nou, ik denk dat is een geschikt veske. En dat voelt samen bij het volk. Die vonden ze helemaal zo mooi. Dat ik denk, nou ja, die maken we er aan. Dus prachtig. Duettes, Griet Wiersma en Pieter Wilkes had alles te krijgen bij dit album. Oors als oors. In Dokkum terraske, do kam stoppen ja en zuist, hoe is het mooi daar? Ik wie al zo lang alleenig, ik wie al zo lang niet, nog stiest je voor mij. U stezen gieren, we hebben naar jerties. We hadden hele met die praat. Oh, wat een dag. Do kamst erom voor mij. Al die jaren altijd ondij tot. In mijn dromen hij komt hij zo. Do woest voor do woest het af en toe. Want altijd dus dat koest net doen. Al die jaren altijd ondij tot. In mijn dromen hij komt hij zo. Dus leefde weer de heft voorbij. Doch kwam stuurt erom bij mij. We ben weer een twee. Ik houd van die, neem een keer thuis mee. Ik wacht een net vergees, het leven is voor u weer een feest. Al die jaren altijd ondij tot. In mijn dromen hij komt hij zo. Do woest het af en toe. Want altijd dus der koest net doen. Al die jaren altijd ondij tot. In mijn dromen hij komt hij zo. Dus leefde weer echt voorbij. Do kan stuurt erom bij mij. Al die eenzame nachten, ik dacht altijd aan die, maar meer langs mij en mijn dromen, brachten die weer bij mij. Al die jaren altijd aan die tot, in mijn dromen hij komt hij zo. Do woest het af en toe, want altijd is der koest er doen. Al die jaren, al die honderd tot. In mijn dromen hij komt hij zo. Dus leefde weer echt voorbij. Do kan stuurt erom bij mij. Ja, is net fantastisch. Pieter en Griet hier in de studio. Ik ren er even achter Del, kom ik even tussenin in. Pieter, welkom hè. Dankjewel. Griet Wiersma, kun je nog heugen dat ze haar de eerste keer zien kwam?
Ja, dat is een mooi verdienen niet. We waren old school, hè? Ja, ik zou het net meer weten. Nee. Ik weet dat is wel 30 jaar in, denk ik. Ik ben een keer bij hem thuis geweest. Ja, daar ben nog foto's van. Ja. De oude foto's er wel bij hadden. Wie Pieter in het bowlingcentrum in Dokkum moest optreden. En ik kijk, toen zijn we van wat jaren wouden had er eerst bij me thuis geweest om een denkje terug te nemen. Daar gaan we foto's maken, want ja, dat was de eerste keer dat we mij elkaar worden was. Ja, wat hier kom je wel eerst zien in het circuit, hè, bij Leuven betrains. Maar Jim ga ik echt wel een gearworking bij elkaar opzetten. Nou ja, we hebben letterlijk elkaar echt opzocht. We hebben wel wat Griet had praten van country, ik. Dus daar heeft wel muzikaal ook wel raakvlakken. En het is heel aardig om te jaren een duetje te doen. Maar de echte gearworking die begon al eens met Fries Jongensgalen. Ja. En vanaf dat moment onafscheidelijk. Het klikte wel. Wat spreekt die on in Griet? Want je bent natuurlijk een troubadour, maar met gitaar, om het zo te zeggen. Griet zit meer met Fries kinder, met een orkestbaan op paard. Ja, dus, Ja, ik zet mijn Fries kinder. ja, best wel kwijt. Ja, nee, we net vorige rijden erin. Ja, de muziek ligt het op elkaar, maar is ook wel weer anders. Ja, uiteindelijk hebben wij een hele oren achtergrond en een hele genre. Maar dat is nou juist zo aardig om dat te combineren. Griet is meer van het levenslied, zeg maar zeggen, van het meer volkse. Ja, dat vind ik ook mooi, weet je wel. Dus het past heel. Ik vind als uw stemmen, als wij twee stemmig jongen, ja, ik vind dat mooi. Ik vind het noffelijk om naast Griet op het podium te staan. Goeie collega in dat opzicht. Nou ja, dat hij brengen meer als bedoren. Maar ja, wij hebben ik maar mensen erbij, we hebben een soort Willem hoor. Ja, het is heel Vlemske. Ja, zeker. Ja. Nou ja, en dan komt dit al hier op dit album, want dat zit Jorrit een beetje centraal bij elkaar. Is het, ja, ik denk wel een goede zaak. Dat zei ik deze kant zien lid, denk ik. Hè? Want dit is echt die country kant, hè? Ja. Nee, maar dat kun je heel goed. Dus dat moet ze zien lid, natuurlijk. Als ze die dan bellen voor het rijden om mij te doen, dus? Sorry? Als ze die bellen voor het rijden om mij te doen? Ja, altijd. Ja, ik mag het wel kennen, maar nee, altijd. Ja. Mooi, hè? Goeie artiest, fantastische stem. Fantastisch, en goede vriend. Ja. Ja, fantastisch. We zijn het trotjeren en vrienden worden en het is mij correct, maar zijn vrouw, mijn man. Dat is prachtig mooi. En in de muziek past het ook precies. En we hebben wel eens wat dat we zeggen, kies net beter zus, kies net beter sa, maar dat is in huwelijk niks zo. Ja. Want het past fantastisch. En nou, in die nieuwe theatershow, men moest terug. Ja. Dus mensen is natuurlijk die jetbuis en we zijn er weer maar in keuze, dat wie Pieter. En had Pieter maar wel. En Pieter woer. En het past er naadloos in. Ja, hij is ook aan het acteren, net Leo. Ja, wie jongen. Ja. En dan mag hij goed horen, net begint te genieten. Ik ken het heel lang goed horen, omdat ik het al jaren doe. Maar als je Pieter in een veldje en dan is het peken. Omdat het gewoon even een oor is. Maar hij doet het fantastisch. Dus misschien maar dat maar 30 oktober de opnames en dan komt het maar de feestdagen komt het voor televisie. Dus laat het misschien maar verrassen. Wel heel leuk. Waarom naar de muziek? Welk nummer ga je hem doen? We gaan nou een nummer van Pieter doen voor hun. Live in Oudewijn. Vrienden ben de roer al om die hinnen. Als dat je was dan best een op waai. Vrienden van het leven, vrienden van een dag. Ik ben blij dat ik zo'n soort vrienden hebben mij. Vrienden ben er eens volle soorten. En vieren kunnen alle leeft een kameraad. Alles had zien weerde, er is een grut verskaat. Ik ben blij met zo'n soort vrienden op mijn paard. En er binnen die rekkers neer kwijt. Daar had zonder meer zo'n krediet. Eentje slagen willen, wie de vriendschap twijfelt neer. En vrienden binnen wij ontdienen de. Vrienden om een slokje mooi te drinken. Om uit de jongen of voor een goed peteer. Om uit de goelen en te luidjen, voor het eerste voor de sfeer. Om uit de kuieren te doen, je wat net meer. Vrienden gaan niet kinder zonder. Dus je uit een terug naaien om. Hecht afel vlakkig, gewoon of mij een plom. Wat een vriend toont, die krijgt het even om. En er binnen die rekkers neer kwijt. Omdat post de relatie net sluit. Ja, ik is meer tillen, in goed en in kweer. En vrienden binnen wij ontdienen de.
toekomst net zo met zin elke dag. Die altijd best diepje in het skaatstiltje zwaai. Ik ben blij dat je mijn vrienden in mij. En er binnen die rekkers neer kwijt. Van goeie vrienden krijgt niet meer spijt. Dat wij uitkomen zullen, we verliezen elkaar neer. Vrienden binnen wij ontdienen neer. Dat wij uitkomen zullen, we verliezen elkaar neer. Vrienden binnen wij ontdienen neer. Vrienden binnen wij ontdienen neer. Ja, wat een duo. Griet Wiersma en Pieter Wilkens hier in de studio. Ik zit er voor even bij. Het gaat natuurlijk ook dit album, jongens. Maar de beide nummers die ze dienen, is net op dat album. Dus weer een oornummer die Pieter dien had. Maar sinds iets, dat hebben we zo vaak dien. Griet, want zij is het verhaal eigenlijk. Leven nog eens wat oors doen. Dus nogmaals, oors is oors. Stuart centraal. En eigenlijk zit Griet gewoon centraal met al die prachtige duetten. Straks nog Jaap Lauwers hier. Maar eerst hebben we een dame die ik vaak te gast hoorn had. De Gerk met Griet trouwens. Een tijdje net met Sjoen had. Anneke Dauma, mooi dorst de best. Hoe is het bij die? Ja, goed. Ja? Ja, Praat even in de microfoon. Vast. oh ja, ja, goed. Soms wordt les van PHPD'tjes, maar nee, dat geeft PH'tjes, PD'tjes, wissel wat het is Maar je even helpen. Pijntje hier, pijntje daar. Ah, kijk. En hier is wat onkondig om te stoppen, maar dus zei ze nou en dan... Pak ik nog Ja. eens een optredentje? Ja, maar Pieter Sahiter, die had een remix maken van Woonskip. En dan hoek alleen ik maar het woonarkje. En nou, dat vind ik echt wel helemaal. Al die jonge lui, dan denk ik, wat is dat toch geweldig. Dat dat woonarkje dus onverwoestbaar is. Nou ja, en dus aan ze Ricky had een jubileum van 20 jaar. En die heeft mij ook vregen. Dus om het woonarkje om daarop te treden. Nou ja, dat ben gewoon leuke dingen. Ja, maar- Net meer een hulle jong. Incidenteel en ze noemen anders een nummer. Saai Ja, is daar. sa. Ja. Nou, zo gaan wij die extra trekken. Maar dan staan met Griet. Ja, Het, nee, maar Margriet is mijn vriendin. Dus dat doe ik heel graag. ja? Ja, wis. Hoe lang kennen je elkaar al? Te lang. Nee, we zijn dikke maatjes. En we gaan van de week ik weer met je bij elkaar zitten, dan in de tijd te kwaad. En dan zei ze, het vast, kijk, nee, we hoeven niet aan te je. Wij kennen maar van meer dan 90. Ja, kennen me qua heel lang. En dat kwam een keer, misschien wel leuk, dat ik hier toen een Alsterrenfest kan maken en Anneke hier de bonken veert. En toen wie ik bij koffietijd en bij Mireille Bekooi en Hans van Wilgenburg in het studio en Anneke wie bij de 5 uur show. En ik zei, dan ben we er allebei, ik ga het net in show. En dan wil ik Anneke dat festje wat ik toen maken hier, want ik bewonder Anneke altijd. Anneke haar festje zong ik toen mij, maar haar cd's, bij mij in de kamer. Toen was ik dan net bekend. En dan zong ik haar festjes maar. Ik denk, dan wil ik dat Alsterrenfestje, dat ik op singeltje uitkwam, wil ik Anneke aanbieden. Dus zo ben ik bij Anneke kwam en niet meer weg geweest. Nee, ja, mooi dan. Wie had je ook country muziek? Want dat vind Griet zo mooi. Vind je country echt mooi? Ja. Of vind je bijvoorbeeld de blues heel mooi? Of jazz? Maar had je bepaalde soorten waar we die net van kennen, die je heel mooi vindt? Dat is voor mij heel moeilijk, want er is zo'n protte muziek wat ik mooi vind. Dus eigenlijk, ik hoor, ja... Ik ben een gek op Frank Sinatra. Maar ik hoor van alles. Als het maar uit het jen was. Als het maar... Ja, ik hou van heel protte muziek. Maar country muziek vind ik altijd... Ja, daar hoor ik een heel protte van. Is dat het sfeerke wat daarbij past? Ja. Ja, hè? Ja. Ja, vaak de stemmetjes als Linda Ronstadt en Emmylou Harris en Dolly Parton. Die hebt 3 stemmetjes, denk ik, dat vind ik schitterend. Ja. Als daar wel eens mee optreden, want we kennen die natuurlijk inderdaad van de Bonkenveert en natuurlijk oren klassiekers hier. Want Griet die treedt ik echt op mijn country festjes, hè? Ja, maar ik vind dat Griet heel goed. Is goed, hè? Ik met Cezar, ik heb een vriendin, die is echt heel muzikaal. En dan hebben wij het er wel eens over. En dan treffen we Griet, maar wel eens maar een optreden. En zij zei het, ze komt wel uit Lauwert, maar ze is echt net van de Friese muziek. Maar ze zei dat Griet country song, daar krijg ik piekenvel. Dus ik vind het zelf ook. De allereerste cd die ik vandaag kreeg is alle countryfestjes Die op. is nooit officieel uitgebracht. Nee. Maar dat vind ik prachtig. Ik vind dat hij heel mooi dwaan.
Nou ja, en dan komt op deze country CD te lonen. Maar een prachtig duet, hè? Oh, zo. Ze Fries en country. Fries en country, ja, prachtig nog. De tekst dat zelfs Kreunlo-Griet, hè, van dit nummer wat je maar eens dwaangeven. 2 Friese jongeressen. Ja, dat is dus ook afkomstig van een country duo van Willie Ja. Nelson en... Van Willie Nelson en Ray Charles. En dat heb ik Gries draad vroeger. En dat vond ik zo machtig. Ja, die Ray Charles en Willie Nelson. Ik vond het een mooie melodie. En nou, toen zie je het maar eens een keer te geren voor het jongensgala Ja, weer. wat jongensgalen weer dat. Wat maar we bedenken. En door dit 7 Spanish Angels vonden we allebei dat zo mooi. Dan zei maar daar een tekst op en dan op us. 2 Friese jongeressen. We zijn onderwijs om mensen te vermijden. Nou, en dat is slagen. Ja. Ja. En je hebt live van. Fantastisch dan er beide binnen, Anneke. Op dit moment even voor mij bijzonder natuurlijk, want Griet had straks te horen grassen hier. Jim Gam live dan, dames en heren, dat doe ik gewoon even op zijn Amerikaans. Ladies and gentlemen, live in Noorderwien, Griet Wiersma en Anneke Dauma. Je staan wij weer op de bühne. Het voelt als een tweede thuis. Overal terug uw provincie. Jong is een feest voor ons. Als wij ons vestjes brengen, oer willen als verdriet. Spontaan overal meesken mij gaan, zongen wij graag ons Frieske lied. 2 Frieske jongeressen, onderwijs mij maar in door. Om de meesken te vermijden, breng ons liedjes mij gevoel. En dan even jong en dosje, en de voetjes van een vlieg. 2 Friese jongeressen, onderwijs voor jou verdient. Meidijnen op het boomschip, Polonaise, een boncafé. En dan dat Fries kinder, pakken Beppe haar jou biedt het. Maar ik us Frieske volkszang, wat zang de simmermoon. Ken houdt ze nu in mijn jongen, zangjes oer is Frieske loon. 2 Friese jongeressen, onderwijs mij maar in doen. Om de meesten te vermijden, breng eens liedjes mij gevoel. En dan even jong en douchen, en de voetjes van een vlieg. 2 Friese jongeressen, onderwijs voor jou verdient. 2 Friese jongeressen, onderwijs mij maar in doen. Om de meesten te vermijden, breng ons liedjes mij gevoel. En dan even jong en douchen, en de voetjes van een vlieg. 2 Friese jongeressen, onderwijs waar jou verdient. 2 Friese jongeressen, onderwijs waar jou verdient. Ja, fantastisch. Anneke Dauma en Griet Wiersma. Together nog een keer hier in de studio. Het is Anneke hier natuurlijk online. Ja, ik hoorde ermee op, maar gelukkig gaan we ze Safir krijgen om je toch nog weer eens even live op te trainen. Goed, Griet, dit album en een beetje die muzikale carrière is dit een beetje centraal. 5e studioalbum. Hier al even verteld dat dit wel even een oorproject weer als die Vagien. Ja. De eerste voor jou. Ja.
Hoe country sprutsen. Wat ben je favoriete country artiesten dan? Wat steekt je thuis lood op, zeg maar? Wat thuis loopt op staat is Grant en Forsyth. Vind ik geweldig. En Willie Nelson. En ja, nog 6 meer verblakt. Ik ben vol meer natuurlijk. En Emmylou Harris. Vind ik geweldig. Hoe hast je het ontdekt? Hast je het zelf Shania doen? Of- Twain. Ja, hier is het meestal niet om jou die dat draaien? Of hoe Nee, hoe ik vind het zelf, daar viel ik me heerlijk binnen. En dan galm ik mij en dat vind ik prachtig. En dan ik denk, nou, dit wil ik zelf ook doen. Dan ik heb mijn man en mijn technicus, die zei dan van, dat jet goed, Grit. Ik zei, dat is mooi. Die had er ook wel eer naar. En dan wordt er eens vragen om wat er was. En dan zong ik eens een country nummer tussen. Dan werd vragen, nou wil ik vragen voor country line dance, Jan. Ik heb een keer zijn ze van Kesley mij dansje. En all you ever do is bring me down. Dus daar een versje van. Nou, al bereikt hij de bank aan. En dat wordt hem net eens, jongen. Dat ze gitaar spelen kennen eens, jongen. Dat vind ik al geweldig. Maar dat dansje, dat doe ik wel een instrumentaal stukje. Dans ik wel even mee. Maar verder. Maar het jongt zo lekker. En ik vind het zo heerlijk werk. Dat is hetzelfde met mijn Friese versjes. Dat zijn mijn 2 favorieten. Door nemen ze al in Penam, ben al je Amerikaan. De Amerikaanse country spreekt die bot om. Want Ja. bijvoorbeeld als naar de folkmuziek, hè, Ierland, Schotland, Ja. spreekt hij dat lieke bot om? Of is het toch uiteindelijk de country die elke keer weer naar boppen komt? Ja, country is eigenlijk de Ierse volksmuziek. Ik ben ooit begonnen, wordt het net weten, 6 stevig. Ik ben ooit begonnen met Margaret Mackenzie. Ja, dus zijn dat studiootje wat ik toen weer doe, net met Griet Weersma komen. Dus daar ben ik toen begonnen. Margaret Mackenzie, toen hebben we van de Omroep naar West om een opname te maken. En toen zijn ze van, nou, Griet Weersma komen, het moest Margaret Mackenzie heten. En toen weer er in Enschede een studio, die bellen me op, die wilden een interview hebben. Ik neem mijn telefoon op. Ik zei, Griet Weersma, ja, we zoeken Margaret Mackenzie. Ook zei, even geduld. Stap. Met Margaret. Ja, dat kan niet iets maar dat doe ik Ierse volksmuziek die ik toen. En dat zongt ook prachtig met die aarde, hè? Die rattelaar. Ja. Griet Weersma, jij hebt in Friesland, begrijp niet goed. Maar had je wel eens droomd om die, nou in ieder geval een reis te maken of dat tijdelijk dan in zo'n country land als Amerika te vestigen? Nee, ja, let Griet maar mooi hier in Friesland en ik ken hier ook wel country jongen. Zou ze er wel eens heen willen? Ik bedoel, naar Nashville of dat soort steden, Ja, waar de muziek centraal staat. Ja, dat is wel interessant om te zien. We hadden die country reis, we hadden die cruisen maken. Met vrienden naar buiten. Dus toen ben we in Alaska geweest, in zo'n echt zo'n oude saloon. Maar nou, mijn zoon op een vlier. En ik denk, jeetje, is nog hier. En er staat een mandje achter de piano. En dan stapt dan even bij, jongt even met zijn man. Ik dacht, oh, dat is heerlijk. Prachtig. Maar om echt in zo'n, nou gewoon eens een keer mee te maken met Willie Nelson, zat hij bij Shania Twain steeds, hè? In the twilight glow, I see her. Dat is toch geweldig? Ja, fantastisch. Forever in love with country. Om het zo maar zo Ja, te dat is drukken. prachtig. Maar Fries, kijk. Fries is echt mijn ding. Ja. Country en Griet Weersma. Het jij dus gewoon bij elkaar. Ik joert in deze aflevering van Noorderwind. En dat jij hem nou live in deze studio. I asked my love to take a walk, just a little walk down beside where the waters flow, down by the banks of the Ohio, and only say that you'll be mine in the water's arms entwined, down beside where the waters flow, down by the banks of the Ohio. I held the knife against his breast, as into my arms he pressed. He cried, "My Lord, don't you murder me. I'm not prepared for eternity." And only say that you'll be mine in the water's arms entwined, down
me say that you'll be mine in the Lord's arms and drives down beside where the waters flow, down by the banks of the Ohio, down by the banks of the Ohio. Grit Wiersma, ja, je wordt centraal in deze uitsturing natuurlijk. Ooit nummer solo, maar we gaan ook al even een duet. Dat was jongen, met Pieter Wilkes dus, Anneke Dauma. Ik ga nog weer een nieuwe gast hier regelen. Jaap Lauwers. Ik ga hem graag hier in de studio. Je wordt dus together met Grit. Ze gaan mij bijna Anneke noemen doen trouwens. Jaap, mooi dat je best. Welkom. Ja. Dankjewel. Hoe is het? Wel goed. En druk, ja, het gaat druk met zijn verveskers. De optreden koel wat beter, maar goed, dan krijg ik als een boer had ik altijd wel wat te emelen, maar meer melk of minder gas of weet ik veel. En een muzikant wilde ik altijd wel drukker. En daar ben ik in uitzondering op. Ik zou het wel drukker willen, maar als het net komt, dan maak ik misschien zelf weer achteraan. Wat zult je? En het leven is goed. Het leven is goed en hoe is mij er wat van mij? Ja, en met Grit aan optreden, dat lijkt mij van een muzikant altijd een feestje. Zeker, dit festje wat we straks doen, dat ik heb het betocht alleen nog op een terras zittend in Eerste Riek. Ik vier het nog weer net meer. En ik denk dit festje, dat wil ik vrij of niet dat maar met waan wil. En dat voer ik gelukkig. Ja. Voor het ree om mij heen wat te doen, Grit? Ree helemaal niet. Nee, ree. Ja, ree. Ja, dat is hartstikke mooi. Ja, misschien wordt ree, dat zo samen kennen. Ik vond een eer dat Jaap me vregen hier wie dat festje hier skreun. En hij zei van, dat doet jongens wel wat countryachtig. En dit had wel iets in die sfeer. Zo is dat mij met jongen wel. Ja, ik vind het prachtig. En die tekst alleen als piekenvel. We zien het juist er even, hebben het even troon together. En dan gaat het veel overeen staan. Ik zei, er werd toen een keer man die zei dat festje, wat ik dan hier met mijn Friese land. Die zei, ik ga de kopen op een beurlig, zei de man. Nou, dat wie juist er, ik zei, en wie. Het is zo'n gevoelig liedje. Prachtig mooi. Dus ik vind het prachtig om Jaap te jongen. Kist hem al heel lang, denk ik? Ja, jongen, ja, we zijn oude ratten in het vak. Ja, mooi hè? We gaan mooi reizen naar Eerste gewoon heen. Daar optreden mijn collega's en daar ben ik feestjes op zee met Anneke en Doer en Gurbe en Pieter en Jaap en ik. En prachtig. Ja. Dus het is altijd wel een feest om samen te werden. Mooi hoe dat je weer bij elkaar komt in deze studio. Ja, het gaat een beetje Grit Wiers, maar hier natuurlijk de Frieske kant, maar vooral ook die country kant. Hoe zit het met die smaak eigenlijk? Ben je een beetje een countryman of zit je meer in de blueshoeken? Of? Ja, maar de blues en de rock and roll en de goede soul en de goede country, ja, alles wat goed is. En het is al, ze nemen ze wat rootsachtig toch? Amerikanen. Ja, Amerikanen. Dat is het, dus dat doe ik dan ik maar. Zelfs mensen nemen het Friesikanen. Ja, nee, dat is hartstikke goed bedacht natuurlijk. En daar scoren ze mij, hartstikke leuk. Ja. Maar, inspireert het die wel eens, die veskes, die bijvoorbeeld de singer-songwriters nemen? Ja, nou, als je Willie Nelson, dat is natuurlijk een held, onvoorstelbaar. De pas ik ook naar die in mij in Riegel met Willie Nelson. Die naam valt vaak trouwens. Wat had die man? Ja, die had denk ik alles wel. En hij is 84 inmiddels, denk ik. Misschien nou wel ouder. Nee, ik denk dat er nog ouder is zelfs. Maar hij docht het nog altijd. Hè? En hij docht het vast net voor de centen. Hij docht het omdat het wel wil. En dat is natuurlijk fantastisch. Is dat de man zijn uitstraling of de kwaliteit van zijn veskes? Ja, hij had prachtige veskes nog altijd. En hij is ongelooflijk productief. Hij had natuurlijk allerlei duetten. Dat is net meer weten dat er van duet ergens mij. Nou, misschien maar we die kant op. Ja. Nou, en Griet, kijk eens daar. Ik bedoel, je bent de icoon van de Friese muziek natuurlijk, hè? Dat geeft me super wat de bord. Maar ik ben met de Stones ben ik nog West. En Herman Brood vind ik goed. En Tom Waits. Ja. Even dat nummer, terras. Zit hier een melodie in de hol of begon ik mijn tekst? De tekst. Ik denk een duidelijk versje zonder al te volle grappen erin. En hier een akkoorden, net te volle mineur erin. En alles, juist alles tweestemmig. En dan ingetogen een verhaal van twee mensen, in dit geval een man en een vrouw, die me komen moedje en die staat leven verder in. Dus er gebeurt eigenlijk net volle spectaculairs. Ja, daar gaat het ook om. Maar wel heel lief. Ja, nou ja, Heel lief, dat is afwezen, ja. EM Game Live doen. Ik vond een heel lief stel, hè? Ja, we dragen het vers op om Riemer en Annie van der Velde. Waarom? Omdat Riemer een zware operatie ont hart gewoon had. En dit is een soort hart onder de riem. Ja, het gaat goed gelukkig met Riemer. Ja, gelukkig wel, ja. En dit versje is van hem. En van Annie dus. Ja. Live in Noorderwien.
stier. Hij zei dat hij voor eeuwig van haar houdt. Het is zoals er altijd ging. Het is zoals er altijd weer. Together we zij al. Zijn oren zit hem in het bad. Als kind te zinnen, hij zo schaat. Zie ik het naar wat leefde elke dag. Zij is een vanke vol van fleur. Shot in de nacht, ik jacht en kleur. Mootje koor en zij maakt het hem vrij. Ze weten net of het daarvoor weer. Of dat er in is tjeren stier. Ze zei dat zij voor eeuwig van hem houdt. Het zoals er altijd ging, het zoals er altijd weer. Together we zij al. De meesten zeggen dit kist zo net, dit is weer net zoals het jet. Ze loeken haar en daar dus niet van ons. Zonder afspraak als papier, voordat ze het witte is ze zwier. Zag je het leven verder heel gewoon. Ze weten net of het daarvoor weer, of dat er hier is tjeren stier. Ze horen zij het vol in deze vraag. Het zoals er altijd ging, het is zoals er altijd weer. Together we zij al. Zo vieren zij het bestaan van langspe en verdriet. Ze vieren het together, het is haar een levenslied. Soms is dit wat het is. En hij drinkt soms op het gemis. Van wat dan ik, het is een vaag idee. Maar beide houden zij het vast. Zij is het goed, zij is het best. Lid maar komen waar de toekomst reed. Weten net of het daarvoor weer, dat er hier is tjeren stier. Of weet er ik wat minder mij onthoudt. Het zoals het altijd ging, het is zoals het altijd weer. Together we zij al. Fantastisch. Ja, wat had hij een stem, hè? Jaap Lauwers, hier live dus met Griet Wiersma. Praten we nog één keer mee. Er staat ook nog een solo-nummer, Griet. Even over de toekomst. Komt er nog eens zo'n plaat uit? Zo'n twaalf country plaat van die, of niet? Ik weet er niks van, Willem. Wat er in de toekomst lijkt, weet ik net. Maar hier hebben we heel lang op tarren. En ik weet net wat we nog in de toekomst doen zullen. De toekomst is van... We gaan zoveel dingen in de kop. Dus we zijn eerst aan mijn televisieopname van Vlimsk. En daar gaat eerst alle aandacht heen. En deze bestaat nog 2 jaar en die had 2 jaar... Echt door de corona uiteindelijk is er best verkocht. Want ja, er was een presentatie, er was niks cool.
Hij kwam correct voor de corona uit. Maar hij had zijn centjes al voor hem verdienen, dus daar ben ik heel blij mee. Ja, mooi, Ja. mooi. En muzikaal, nogmaals, als je op een andere manier zien laten, Ja. zaten we die gewoon 21 nummers, al door een huurste aantal trouwens. Ja, De hele manier van werken, echt letterlijk een studio in met muzikanten, duetten. Nou ja, het volle bak hast in mij die in. Ja. Voegt dat noffelijk? Dat smaakt het wel naar meer? Het smaakt het niet meer, want ik ben natuurlijk begonnen met orkestbandjes die uit een dwaske komen. Ja, zeg een volle maar. simpeler wijze van werken. Ja, maar dit is zo mooi dat de muzikanten dat al je live inspelen en dat is dat dan meisjeorkest en dat die mensen dat al je zijn inspelen. Dat is natuurlijk een feestje en dan haast dat echt te werken. Dat ken net weer, dat maakt zo blauw. Nou, en wat zo'n pikken vertelt is vaak begint bij wie spreken met Fries kinderen en die Friese repertoire, wat mensen die verkennen. En toch eindigt het vaak met de Polonaise en de countrymuziek. Ja. hè. Dus blijkbaar is het echt gewoon te combineren. Ja, het is te combineren, zeker. Want wie nog met Flyalfeest, oude na je waan, en ik meestal ook de tweede set Friesk. En ik heb de tweede set Fries die en daar kwamen er al meestal bij me van, doch die country ik even, hè? Hou die cd hebben, geweldig. Nou, zo doen we dat echt. Dat is prachtig. Dat werd al om vregen. Oors is oors, maar ik ben net zo oors, want griet bloedt griet. En zo simpel is het gewoon in dit geval. Ik neem al vast oorskier van die griet, want we gaan nog een uitsmieter met Ricky. Is er geen solo nummer doen? Welke keer is het aan? Nou, een gezellig nummer van de Mavericks, waar tussen zit in die wel even country doen als je daar de stoel maar aan kan, want all you ever do is bring me down. Live in Noorderwien. I can sleep awake anymore. Ever since you first walked out the door, and I just started drinking to forget. But I don't think the worst has happened yet. All you ever do is bring me down, making me a fool all over town. And they all wonder why I wear a frown.
Ja, Griet Wiersma. Bijzondere vrouw, bijzondere artiest en een zangeres die wel een heel bijzonder plak ik in deze provincie intussen wel van haar opeerske hartelijk het samenstellen. Mooi dat ik haar vreun mijn naam. Pieter Wilkers, Jaap Lauwers en ik Anneke Dauma Tiege Tank. Het ging al een beetje om deze cd. Oors is oors. Net alle noemers staan daarop trouwens die hem Juwet Jet haar zit ik er ook maar even bij. Maar het ging wel om Griet Wiersma. En de oren kant een beetje die country kant van haar. Nou goed, die cd die lees ik del. Want Anneke Dauma, ja, zij wie bij uw feest hier en Griet Wiersma. Zat na week nog een feestje. Die namelijk van Ricky. Ricky van Daal, want hij is 22 en heel hier onderwijs in de wereld van de muziek. Dat moet vierd worden. Dat doet hij uitgebreid. Ik denk, Ricky, dan mag je het programma maar even afsluiten met een mooi verhaal. Maar hoe is het met hij? Ja, hartstikke best. We houden een jubileum 8 oktober, Sanssouci Bellicum. Met 32, eigenlijk is zo'n 30 artiesten. Dus we pakken dik uit. En nou ja, ik moet zeggen, dat, als we naar de voorverkoop zien, gaat het fantastisch. Dus nou ja, en het is ook ooit ergens met begonnen. En daarom ben ik hier ook natuurlijk, want ik denk dat het genot, vooral het genot is natuurlijk iets wat mij nog steeds najaagt. Hè. En nou, dus dat ga ik straks ook zingen. En zo ik natuurlijk van meerdere dialectnummers, dat doe ik niet alleen dialect, maar ik schreef ook wel Nederlandstalige nummers of cover wel eens wat. Ja. Maar wij vonden het in ieder geval een mooi idee om daar een groot feest omheen te bouwen na die 22,5 jaar. Waarom 22,5 jaar? We zouden het op de 20ste jaar doen, maar ja, toen kwam de corona. Ja, kijk. Ja. Nou, en dus, wat een ongelooflijk aantal artiesten. Dat ben al je muzikale vrienden? Nee, er zit ook een aantal nationale. Kijk, het merendeel is natuurlijk regionaal en lokaal. En nou ja, wat we natuurlijk onderweg tegenkomen. En er zitten een stuk of, ik meen 8 of nog de nationale artiesten bij, van Django Wagner tot diverse anderen. Ja. Wat een mooi feestje. Jazeker, we hadden 2 podiums. En één podium met 22 acts en een andere podium met 14 acts. Wat wie in de eerste optreden? Mijn eerste optreden, nou, dat zal ik je vertellen even heel kwart. Ik ben ooit begonnen op mijn 34ste jaar. En ik pakte dan gewoon een boek met teksten en ik had wat PA gekocht. En toen hiette het WTC nog het VEC. En Roy Gerrit, dat was dan een man die had daar de draaimondje en het suikerspintje. En die zag me wat slepen met dat spul als ik eens doen. En hij zei, ik wil eigenlijk wel een stukje zingen, want het is een dood soortje hier. Zo zei ik het. En nou, hij zei, ik ken nog wel een paar vierkante meter. Dus hij zei, ga hier bij me staan. Nou, zo is het eigenlijk een beetje geboren. En dat was in 2000. 22 en heel hier letter. Ja. Zie je hier in Leeuwarden in de studio. Na je weekend dus het feest. Ja. Er is nog steeds Still Alive en het brengt nog steeds een protte nummers uit. Ja. Maar worden we nog heel actief als muzikant en jonger, hè? Ja. Ik plug net alles meer, maar ik heb een eigen YouTube-kanaal en ik doe veel sociale media. Hij nog aan dit feest ook. Ik doe eigenlijk niks aan externe partijen of externe stations. Behalve Noorderwien, toch? Behalve Noorderwien. Nee, maar in de zin van dat je je reclame daar tentoonspreiden. Hè? Dus en ik heb toch bijna vol en denk, nou ja, dan heb ik het toch wel goed aan de afgelopen 22,5 jaar, denk ik. Oh, zie ik die kunnen noemen. Want ik mij Heidi graag de gast. Ik vind dat ze een fantastische carrièregast. Even hier naar Madrid, toen zij leuk. Ik ga met landelijke gasten. Even naar Gerard Boonstra, dat is die jongen de Grietenboer, toch? Nou, ja, jongen, ook weer een apart verhaal. Maar goed, ik huur een loods bij die man. En die man, die kom ik natuurlijk bijna wekelijks tegen. Daar. Ja, kijk, ik haal mijn sinaasappeltjes wel. Maar goed, ik heb hem dan van de horenkant waar hij dan woont, zeg maar. En nou ja, en hij kent een mooi stukje jongen. En dan wil ik ze maar net overslaan. Ik bedoel, maar. En met Anneke ben ik ook geweldig. Ja, Anneke Dauma. Ja, zeker. Ik ga ze belt en ik zeg, het gaat in feite maar mijn nummer. En die avond doen we even een kamerblokje. Omdat zij altijd na de goals wordt, zij altijd draait. En ik word altijd voor de wedstrijd en in de pauze draait. Dus ik dacht van nou, wat is dat nou niet leuk om dat nou even samen te voeren zo'n avond. Dus ik heb gebeld en ze ging akkoord en daar ben ik hartstikke wies met. Nou. Ja, goed zo. Ja. Nijwikke, het grote feest dus. Nou, gigantisch volle artiesten. Nederlandstalig, 2 podia maar duidelijk wezen. 22 en Heerly Ricky gaat net samen voorbij. Dat wordt in Bellicum, dus wel degelijk viert daar in de Sanssouci. Ja, Sanssouci, ja, klopt. Ja. Welk nummer is het maar? Nou, ik doe eerst een nummer dat eigenlijk nooit op single uitkomt, zelfs niet op mijn album. Maar alleen in een videoclip. Maar als ik sta te zingen in de cafés of wat, vragen ze me altijd om Pinnebeelig. Dus wat heb ik nou vandaag gedaan? Ik heb hem vandaag helemaal opnieuw remasterd. Dus ik heb alle sporen even opnieuw in de mix zetten. Ik heb een dingetje toegevoegd, een dingetje weglaten. En, nou, ik denk ik maak het even iets spannender en wat meer weer van de kwaliteit van nu. Dus Pinnebeelig. Ricky, live in Noorderwien. Kom die dan, hè? Die dan, hè? Kom die dan, hè? Die dan, hè? Kom die dan, hè? Die dan, hè? Van welke wil je moet en ik heb
heb de leer eruit. De beler is mijn stuk, het trekt van kop naar kut. En zit ik aan het strand, een eindje weg van hier. Vlees op de barbecue, ja, met een potje bier. Wat misselijk en beroerd en ik heb last van mijn buik. Wees wel, ik voel me rot, ik ben net een oude stuk. Het buitenland is mooi, maar ik blief toch liever thuis. Met de poten op de bank en de hassers voor de buurt. Beetje bewegen daarna. Pienenbeelen, zijn pienenbeelen. Want als ik Cambuur niet kan zien, de CCF Frutus kwartier. Pienenbeelen en zijn pienenbeelen. En een dokken met redenbloemen, buurtleeuwarden is mijn naam. Want elke dag wil ik mijn stadje zo graag zien. De nieuwe buren Schavenek, deze stad vind ik te gek. Ze pienenbeelen en ze pienenbeelen. Ik wil nooit meer futten deze stad, want ik heb pienenbeelen. Ja! Met mijn wiefje naar een andere stad. Vlak na de Zwarte Markten, want dat vind ik heel apart. En zie ik niet de oude hoven elke dag. Krijg ik een schuldgevoel en ik heb een klote dag. Ik ken niet zonder wielenbal of verlengde schaars. De drukke doelensteeg op een fire voor wat jaars. En een andere stad is mooi, maar ik blief toch liever thuis. Met mijn poten op de bank en een hassers voor de bus. Zijn pienenbeelen. Want als ik Cambuur niet kan zien, de CCF Frutus kwartier. Pienenbeelen en zijn pienenbeelen. En een dokker met redenbloemen, buurtleeuwarden is mijn naam. Want elke dag wil ik mijn stadje zo graag zien. De nieuwe buren Schavenek, deze stad vind ik te gek. Zijn pienenbeelen en zijn pienenbeelen. Ik wil nooit meer futten, deze stad, want ik heb pienenbeelen gehad. En ze pienenbeelen. Want als ik Cambuur niet kan zien, de CCF Brutus kwartier. Ze pienenbeelen en ze pienenbeelen. En het dokken met redenbloemen, buurtleeuwarden is mijn avontuur. Van elke dag wil ik mijn stadje zo graag zien. De nieuwe buren Schavenek, deze stad vind ik te gek. Ze pienenbeelen en ze pienenbeelen. Ik wil nooit meer futten, deze stad, want ik heb pienenbeelen. Ik wil nooit meer futten, deze stad, want ik heb pienenbeelen. Ja! Dankjewel. Ja, het klinkt haast Fries, maar het is Leeuwarders, Ricky, hè? Ja, wij zeggen Leeuwarders, hè. Nee, maar dat is vaak beelds, hè. Maar het is Leeuwarders en dat nummer is eigenlijk ontstaan... doordat ook weer eens iemand keer een woord gebruikte in een eetent. Braaksma wel te verstaan, wat we vroeger vaak Braaksma noemden. En die man zei, goh, ik heb Pienenbeelig. En ik denk, dat is een mooi nummer, een mooie titel voor een nummer. Nou, zo is het eigenlijk ontstaan. En het Pienenbeelig verhaal is eigenlijk, had je niet in Leeuwarden binnen en je bent hier een paar weken weg, dan krijg je heimwee en dan krijg je Pienenbeelig. Nou, dat. Dat is het Nijwikker? Zeker. Want vooral, en dat is juist het gekke ervan, die plaat is van 2007, dus dat is 15 jaar geleden. Maar dus, 16 plus mag er straks in, maar ik sta wel op feesten waar ze jonger binnen. En het is gewoon niet te geloven, maar dan vragen ze me toch die plaat aan. Dus, en die is nog nooit op single uitgekomen en ook nog nooit op een andere geluidsdrager, alleen in een videoclipje. Dus dat is wel heel apart. Goed. Ricky, maar nog een heel sonore artiest, onder andere Anneke Dauma. En wat ik zelf leuk vind, Greenborg Gerard, want die ken ik persoonlijk. En nog volle meer. Nijwikker dus in Belsum, in Sanssouci, het jubileumfeestje van Ricky. Moest nog wat zeggen? Ja, ik vind het wel belangrijk dat er heel veel regionale, lokale artiesten hier uit Friesland binnen. Die gewoon meer een warm hart toedragen. En ik vind dat gewoon geweldig. Dat vind ik een hele eer. En in mijn jaren muziek ben dat wel eigenlijk zeg maar de kopstukjes. En die binnen er toch bij. En dat vind ik prachtig. En dat wil ik niet, dat wil ik toch wel even melden. We krijgen nog hier de klassieke, dames en heren. Neem ik alvast een keer voor jou. Dit weer Noorderwind live. Mij inderdaad onder oren Griet Wiersma. En natuurlijk haar muzikale vriend en Ricky. Graag goed Nijwikker. Hoi, genoeg! Door de straten. Genoeg. Als ik de krachten weer kan zien. Genoeg. Als ik veel Leeuwarders kan praten.
Ik loop een beetje door de stad, waar ik mijn eerste liefde had. Dat is de stad waar ik wil wonen. De frisse Dun met al die mooie bootjes. De nieuwe stad met mooie winkels en terras. En op de berzen om stiekem er te lopen. Dat is mijn stadje, daar beleeft wel altijd wat. Hier winnen mensen die op straat hun geld verdienen. Lomke Veronke, nou ook al 50 jaar. En Henkie Visser met zijn hering en makreeltje. Café het Hoekje, een heerlijk biertje aan de bar. Genoeg, als ik loop ja door de straten. Genoeg, als ik krachten weer kan zien. Genoeg, als ik leeuwarders kan praten. Ik loop een beetje door de stad, waar ik mijn eerste liefde had. Dat is de stad waar ik wil wonen. Op zondagmiddag naar Cambuur, wil ik naar Braaksma. Of naar mijn oma, kerbenaartje met wat soep. Als kleine jongen was deze stad voor mij een speelt u. Met avonturen, ooit weet het nog zo goed. De meeste mensen die kennen niet zonder Oldenhoven. En ook het Zeiland met zijn kermis en de maan. Dat is een stad waar je heerlijk willen wonen. In Zuiderburen of bij ons in de binnenstad. Daar komt ie, ja, hey. Genoeg, als ik loop ja door de straten. Genoeg, als ik de krachten weer kan zien. Genoeg, als ik wel heel waar eens kan praten. Ik loop een beetje door de stad, waar ik mijn eerste liefde had. Dat is de stad waar ik wil wonen. Genoeg, als ik loop ja door de straten. Genoeg, als ik erachter weer kan zien. Genoeg, als ik wel heel waar eens kan praten. Ik loop een beetje door de stad, waar ik mijn eerste liefde had. Dat is de stad waar ik wil wonen. Ik loop een beetje door de stad, waar ik mijn eerste liefde had. Dat is de stad waar ik